Ik heb het een en ander achter de rug natuurlijk. En die nummer 1 hit, ja, die markeerde er nog aan. Dus daar was ik van de zomer wel blij mee. Maar ik wou nou met een liedje komen met een waar verhaal. Een stukje uit mijn leven, een stukje uit mijn boek. En een ballad is niet iets wat men bij mij meteen verwacht. En dat vond ik nou weer leuk. Die jongen die mijn nummer 1 hit geschreven heeft, Bram Koning, die heeft dit ook weer. Die heb ik een stukje uit het boek laten zien. Verteld over een avontuur. En dat heeft hij mooi verwoord. Dit is een onderdeeltje uit het boek. Het gaat over een vrouw die ik kende voordat ik mijn huidige vrouw leerde kennen. En zij had gehoopt, en we hadden allebei wel een beetje gedacht, dat het iets zou worden. Tot ik dus mijn huidige vrouw tegenkwam. We werden verliefd en we zijn getrouwd. En daar heb ik haar wel mee geraakt. En daarom, daar gaat dit liedje over. Zeker in het begin, toen ik de tekst las, toen dacht ik, ja, ik heb iemand pijn gedaan, onbewust. Maar zij zat daar toch wel mee. Als je tijd iemand kent en je zegt opeens, jij wordt het niet. Ik ga met haar verder. Is het moeilijk. Ja, want ook dat boek, daar staan toch wel veel onthullingen in. Kijken mensen daarna nog anders aan? Ja, ik heb het zelf geschreven met een pen. Ik ben 1,5 jaar bezig geweest. En een paar dingen pikken mensen er wel uit. Maar over het algemeen zijn de reacties ook van andere schrijvers. Nou, die zijn toch verbazend goed, ja. Ik denk dat ik alleen maar een boek kan schrijven over mijn eigen leven. Maar om zomaar een fantasieverhaal neer te zetten, dat vind ik knap van andere schrijvers.